Nou, wat is er nou mooier dan het steunen van Israël? En precies daarom zijn we vandaag hier aanwezig bij deze manifestatie in Den Haag. En vandaag willen we de boodschap uitdragen dat wij juist achter Israël staan, ook als het moeilijk wordt. Nou, en u ziet hier allemaal mensen om me heen en ik ben heel erg benieuwd waarom zij nou vandaag hier zijn gekomen en wat hun boodschap voor Israël is. Dus ik denk dat het heel belangrijk is dat hier mensen komen, dat het geluid pro-Israël ook duidelijk gehoord wordt. Waarbij we natuurlijk graag willen dat de shalom, vrede voor iedereen is. Daar hebben we geen discussie over. Ik ben PKN-predikant in Bosvat. En ik heb al jarenlang een grote liefde voor het volk Israël. En voor het Joodse volk. En ik ben hier om te laten weten, te laten zien dat er heel veel christenen in ons land voluit achter het Joodse volk staan. Jo, je staat hier met een enorme vlag te zwaaien. Wat super tof. Is die van jezelf? Dit is mijn eigen vlag, ja zeker. Hey, waarom ben je vandaag aanwezig? Nou, ik denk dat dat geen uitleg behoeft. De eenzijdige Israël berichtgeving in de media. Alle pro-Palestijnse demonstraties die kant nog wal slaan. Is het denk ik goed om een klein tegengeluid op een vredelievende manier te laten horen. Om Israël onze steun te laten zien. We zijn nu op het moment gekomen dat onze minister-president en onze minister van Buitenlandse Zaken solidariteit moeten tonen. Ze kunnen nu in het vliegtuig stappen en achter de minister van Buitenlandse Zaken van Duitsland aangaan om er te staan. Wij staan achter Israël. Nou, jij bent als jongere hier bij deze manifestatie aanwezig. Waarom is het zo belangrijk dat je erbij bent? Nou, ik vind het belangrijk om mijn steun te betuigen aan Israël, aan de Joodse mensen die daar wonen. Zeker in deze tijd waar ik op Facebook ook heel veel negatieve reacties zie. Heel veel mensen die Hamas steunen op Facebook. En daarvoor ben ik hier eigenlijk gekomen om even een ander geluid te laten horen. Niet alleen zien wij verbazingwekkende steun voor terreur door Hamas. Onbegrijpelijk begrip voor Hamas en Islamic Jihad, organisaties die terreur prediken. Sommige Kamerleden doen dit af als kattenkwaad van Pietje Bel of een vanzelfsprekend gevolg van de politiek van Israël. Maar deze organisaties indoctrineren en hitsen hun eigen bevolking op tot haat en geweld. Is het ze bekend dat enige dagen geleden in Londen werd opgeroepen, nota bene in de Joodse wijk, voor de deur van een van mijn kinderen. Werd opgeroepen om Joodse vrouwen te verkrachten. En dat ik hier in Nederland de meest afschuwelijke verwensingen naar mijn hoofd geslingerd krijg. Als ik gewoon, maar wel zichtbaar als Jood, op straat loop. Het is bijna een soort van zelfsprekendheid dat Israël een terreurstaat is. Ja, en dat u daar vervolgens op aangekeken en aangesproken wordt. Absoluut, natuurlijk. Ja. Iedere beslissing dat de Israëlische regering neemt, ben ik verantwoordelijk voor. Ja, wat doet dat met u? Het is gewoon te gek. Ja, dus, maakt het u boos of juist verdrietig? Nou, nee, meer verdrietig dan boos. Het is gewoon zo. Ik bedoel, het antisemitisme is nooit weg geweest. It all starts by Hamas shooting at Israel. And if someone thinks that we are going to stay still and not defend ourselves, they are really wrong. They can condemn us, they can say whatever they want. The Jews, if they don't fight for themselves, they will not be here. So we are ready to fight for ourselves. This is part of us. We learned the lesson 76 years ago. And we will defend ourselves. Do you think it will make a change in our parliament that we are here today? I think that it's important because we saw that the enemies of Israel are all along the streets and demonstrating every place all around. And I think that it's good to see for politicians to understand that there are people that are voters that are supporting Israel, to understand that not all the public support is on the other side. I think that's important.
En het feit dat we hier zijn met zoveel vlaggen, met zoveel geluid, met zoveel mensen, met zoveel warmte, dat is wat het is, daar gaat het om, dat is echt ontzettend bijzonder. En inmiddels hebben zich een aantal Kamerleden hier verzameld. En we willen hen graag namens u allemaal en namens al die duizenden mensen die er niet kunnen bij zijn, maar wel meeleven, een verklaring overhandigen. En niet alleen dat, we willen aan alle aanwezige fracties een Israëlvlag geven die ze dan kunnen ophangen in hun fractiekamer of misschien wel meenemen tijdens het debat in de Tweede Kamer, wie weet. Om zo op te komen voor het recht van Israël. We willen deze dappere volksvertegenwoordigers een warm applaus geven en hen succes wensen. Am Israël Chai. Als er één boodschap zou zijn wat u aan Israël mee zou kunnen geven, wat zou dat dan zijn? Wat ik aan Israël mee zou kunnen geven? God staat nog steeds voluit achter jullie en is er voor jullie. Zal jullie beschermen en al valt de hele wereld over jullie heen, God zal ervoor zorgen dat jullie blijven bestaan. En ik zegen Israël, ik bid voor ze en ik hoop dat alle christenen in de hele wereld dat doen. Het geestelijke gebed, het beste wapen van ons om Israël te steunen, denk ik. En dat moeten we vooral blijven doen. Psalm 121, bid voor de vrede van Jeruzalem. En ja, als de Joden kijken, ik hoop, we hebben een plek in onze hart. En we houden van jullie.